voel je je thuis in Suriname? Dit had ik niet verwacht. Maar er is een ja en dus een positieve en negatieve. Positief in de zin dat ik mezelf na lange tijd gewoon mezelf voel in dit land. Waarom? Ik heb nog nooit zoveel in mijn eigen taal alles gezegd, uitgescholden. Ik ga het zeggen zoals ongepaste woorden. Die je gewoon echt, je bent boos. Of gewoon ook in een jote, weet je wel. En zeggen, je go. Gelachen. Vreselijk gelachen, gezongen. Dus liedjes die ik in geen tijden meer, dat je dacht van... Het hoorde ook natuurlijk bij Suriname, dus je drukt weg. Je zingt geen peru, peru, mi patroon, dat doe je niet meer. Maar in één keer, het kwam zo natuurlijk. Je weet, een week nadat we hier begonnen te werken, ik vond het heerlijk en zo, maar na een week, weet je, toen kreeg ik die uitbarsting, begon ik zomaar uit te schelden tegen jullie en dat ik ook van mezelf schrok, dat ik dacht, jongen, Andries, hij heeft zangen, jongen. Nou, en ik dacht, jongen, Andries, hij heeft zangen, wat is er met je aan de hand? Nou, en de volgende dag begon ik echt gewoon te huilen. En toen besefte ik, ja, Andy, het is toch een hele emotie voor je. En wat die emotie precies is, weet ik nog niet, maar ik weet dat het me heel erg heeft aangegrepen. Dat ik moest echt vreselijk huilen. Gewoon om weer die mensen te zien, de natuur te zien, de straten te zien. Maar goed, ik heb gehuild en goed gehuild. We zijn in de regen, in de Sibibusi, in ons pyjama gaan op straat gaan rennen en dansen. En het was een wassie en toen, ik voelde me helemaal tot rust komen en dat voel ik me tot nu toe. Je gaat naar de Chinees, je begint heel ongemakkelijk in het Hollands. En in één keer na 3 dagen spreek je gewoon Surinaams. En tenminste, mij maakte het op een bepaald moment niet meer uit hoe het uit mijn mond kwam. Als ze maar begrepen wat ik zei of wat ik bedoelde. Je maakt vrienden met de Chinees, maar niet meer op een manier van in het Hollands hallo of zo. Je gaat in één keer omoe. En als je dat zegt en die man reageert op een manier dat je denkt, dat ken ik, dat is ook van mij, dan is er niks meer aan de hand. In één keer wordt de buurt Chinees jouw Chinees. Waar je je spullen gaat halen en waar je niet alleen een praatje, je gaat praten over de situatie hier. Mensen die gewoon met je praten over dingen die niet vreemd vinden dat je dingen aan hun vraagt. Waar ik in Nederland dus wel zoiets had, misschien moet ik me gedijst houden, misschien moet ik proberen een beetje rustig. Nee, mensen hebben gewoon hun emoties. En dat komt en ik vind het prettig. En ze accepteren jouw emoties ook. Ze accepteren mijn emoties in die zin dat mensen ook aan jou gaan vragen, is het leuker om in Nederland te wonen? Of ze vragen niet eens aan jou van ade fude ja. Integendeel maken ze zich bijna meer bezorgd van, hoe kan het dat je zo lang daar bent gebleven en niet hier terug bent gekomen? En dat je zegt van, wel, je gaat dingen uitleggen, maar op een simpele manier kunnen ze niet begrijpen dat je zo lang wegblijft van de plek waar je eigenlijk thuis hoort. En ook dat geeft je weer een gevoel van, Jezus, je bent thuis, je bent thuis. Hoe ervaar je de omgang met de mensen, de personages in onze film? Nou, dat is iets wat bijna... Je kan het rationeel omschrijven door te zeggen, oh, die mensen hebben ons met open armen ontvangen, maar dat is... Zo kan je het niet eens zeggen. De warmte, zelfs de liefde. Of deze mensen hadden meer zoiets van, we moeten ze omarmen om hun iets terug, niet eens zozeer terug te geven, maar meer
hun het gevoel geven dat we alle twee die Sranamang zijn. Dat ik het ergens anders doe als Sranamang. Dus ergens anders leef, woon, mijn dingen daar doe. Die acceptatie was er volledig. Want ik was natuurlijk bang dat ze zouden denken, een beetje op mijn accent. Zij kon tegen me, zij kon leggen me uit. Voor ik uit Holland vertelde, was een vriendin van me was net uit Suriname daar in Holland aangekomen met vakantie. En ze zei, André, je gaat Suriname ervaren als een warm bad. Terwijl ik heb die mensen met wie we in die film echt ervaren als een warm dek, als een sweet wassie. Maar sweet wassie is nog te licht uitgedrukt eigenlijk. Weet je, die mensen waren zo open, ze hebben zich zo gegeven. Ze waren zo lief, zo vriendelijk, zo gastvrij. En ik betrapte mezelf op momenten, weet je, dan waren we bezig ze te interviewen of zo. Dan zat ik gewoon naar ze te kijken, dan had ik zo'n onwerkelijk gevoel, dan dacht ik van, gebeurt dit echt? Is dit echt mogelijk? Is dit een droom of... Ik heb gewoon moeite om het in woorden uit te drukken. Die mensen waren zo... Maar weet je, misschien dat ik dat zo ervaar, omdat ik dat beeld had van dat mensen fok-op zijn of dat ze je niet gaan accepteren. Dus toen ik ervoer hoe open en lief, op een manier zoals ik in Holland ook nog nooit heb meegemaakt. Misschien dat ik daarom het niet kon geloven. Maar die mensen vond ik fantastisch. Wat vind je van de situatie in Suriname? Het doet je pijn om te zien dat ons land zoveel heeft. Dat er eigenlijk, ik wil niet zeggen niks meegedaan wordt. Er worden dingen meegedaan, maar niet de goede dingen. En ik durf het te zeggen dat ons land, en ik zeg nu ons land, mijn land Suriname, wordt gewoon dus niet goed bestuurd. Mensen zien dit land als het is een zak met goud. Je kan halen. En uiteindelijk is het leeg en ze gaan weg. De ene regering heeft het gedaan, de volgende doet het weer. Maar de mensen zelf die hier wonen, dus de burger van dit land, ama epina zodanig dat misrefni, actie misrefni, fade doe. Nou kijk, ik had de situatie veel erger verwacht. Weet je, als je al die... Dus onbewust, je moet afgaan op wat je in de media hoort en de verhalen die je hoort. Maar ik had de situatie veel erger verwacht. Weet je, je had bijvoorbeeld één ding, criminaliteit. Als je in de auto rijdt, moet je je raam dichtmaken, al je dingen op slot, je moet je portemonnee onder je klemmen. Het is gewoon bullshit. Het is echt gewoon bullshit. En als ik de verhalen moest geloven, nou dan, de wegen in Suriname, dan moest je echt met 1 kilometer per uur kwam je vooruit. Kijk, de wegen zijn slecht, maar het was stukken beter dan het beeld dat ik in mijn hoofd had. Ook de vervallenheid. Kijk, het is misschien slechter dan 15 jaar geleden. Maar het was stukken beter dan wat ik verwacht had aan te treffen. Dus dat wat de situatie betreft. En weet je wat ik heb beseft is, het is niet anders dan Holland of een ander land. In een ander land heb je ook criminaliteit. Maar kijk, in Holland heb je ook criminaliteit. Ik heb moorden, afrekeningen, weet ik, komt in Holland voor. Maar in Holland kan ik gewoon met mijn geld in mijn zak op straat lopen en in de bus stappen. Maar dat kan ik hier net zo goed. Ik stap ook gewoon in een lijn 2 met mijn geld in mijn zak. Of ik rij in een auto met weet ik wie, 's avonds. En ik hoef ook niet bang te zijn, net zo weinig bang als ik in Holland weinig bang hoef te zijn. Kijk, in Holland weet je tegen een bepaalde beatie of kapoe of weet ik waar. Imluk boom. Maar dat heb je hier ook. Maar, dus ik heb het ervaren van het is niet anders of gewoon in het dagelijks leven.
hoe je rondloopt, hoe je kijkt, hoe je je voelt? Ik vind het pure minachting van de regering die er zit en al die buitenlanders die hier komen om onze grondstoffen er vandaan te halen. Aan de andere kant doen we het zelf. We hebben dit land. We hebben alles wat we willen. Om te spreken met een van onze personages, Lili heeft gezegd, kijk, je gooit iets in de grond, het groeit. Een andere personage, of zij zei ook, misschien hebben we dit land niet eens verdiend. Want we weten geen van allen ermee om te gaan. En als situatie in Comoro erger, omdat we laten het gebeuren. We laten mensen daar zitten op een stoel. En het kan een zoon, een dochter zijn van dit land. Mita kan een man en het is een man die in een groot staatsbedrijf werkt en weet je, ama op een boompositie, dat je maar ama je gebruikt dit woord, like narco-economie, ja. Ama tak, money vanuit apoeiri, cocaïne, drugshandel, dit valk aanwezig, ja. En mi best, dus die meer ama itak asan dat, dus valk gewoon en ama elibija, asan die magpijn. Fujere de soort san dat voor mij kondere, tak asan konsofara. En aan de andere kant zie je die bevolking die zegt, laten ze doen wat ze willen. Wij moeten ons hoofd boven water houden en door dat wij-gevoel worden ze creatief. Mensen gaan initiatieven ontwikkelen die ze 20 jaar geleden nooit zouden ontwikkelen. Koloniaal gezien niet, omdat we altijd aan het handje gehouden werden en verdeel- en heerspolitiek. Vanuit het kolonialisme. Nu moeten de mensen het zelf doen. Zelfwerkzaamheid. En dat is het mooie dat je dan ziet dat het volk zelf initiatieven ontwikkelt waar de regering, en dan heb ik het nu heel specifiek over deze regering, die kan een puntje eraan zuigen. Smasa memidja, na valk moois libis mayo. En binnen, dus wiens a situatie dat samen dat fuck up, dus man loopt den onder de zorgvuldig dat na alles aan de intelligentie, de creativiteit, de zoekhoef mekwansani. En wat ik heel tekenend vond, de indruk die ik heb, dat iedereen die het goed meent met het land, of die leidt, iedereen probeert alles wat ze doen of willen ontwikkelen buiten en om de regering en het bestuur heen te organiseren. Dan vraag je ook, maar waarvoor is een regering en een bestuur dan? Dat het zo ver moet komen, ja. Dan hoor je mensen zeggen, ja, de regering en het bestuur is om hun zakken te vullen en elkaar uit te schelden en dat soort dingen. Weet je, dan zulke dingen is op de sanne had je toch. Weet je, je vindt het erg dat het in je land zo ver moet komen. Mi hoop na nga inspiratie mo tek fu den smasa lop akonde Evroko tranga fu mi kwasan akonde. Dape mi hoop na nga inspiratie de. Isap en ja, dape mi hoop inspiratie de en mi sabi tak. Dat heb ik ook altijd gedaan in Holland. Al mijn films of zo die ik maak, in mijn achterhoofd maak ik het ook voor mijn mensen in Suriname. En dat zal ik altijd blijven doen. En voor Mites Maja geeft je nog meer inspiratie om dat te doen. Jeremie, Arkimi, Jeremie. Jeremie, Arkimi, Jeremie. Jeremisten, le Guangria e Barabaka, Dembigi Creviston. Mia de nakte de pufrede me su quanquibriolo. Pe lobide. Me freile qua son foru, mindri aviti, abra de moro, hey bergin.
Dag mevrouw Tobi. Da, Paigo. vide, Pego. legal roko. Dape bakase yetang? Na dape, tena bakasi. Oh ya. Na jame so awatra. Dis na watra no? Ya kran, Sang oso fina watra. ni Dan nga omens mayetay na oso. pasati, En omen kamera oso abi. tu silbi kamera. Dayo gavro ko? Ya, Dayo wakago na bes no? ya, Abundang. ya, Okay. ya. I abi pi? Mi abi, no alibi fei fi mana siksimbe abi da wandede. Entenda dele. Ade di mun basa boy dede. Abe siki? No, ano shiki. Samsa. Ago shiribi da no wiki. Datra no kon. Ne, uchaire da pena set, matiden belu kwenda abelati. Fa mianga den boy neta boy beta nempa, neta missa. Da uno sabi fasiki, aneti fa no siki, uno sabi noti. I ap 50 itake? Ja. Fa elu kudeng. No dem pie koi uroko. O menem no kon. Ah, ua nomo, tu, nomo ne euroko. Ma den diri da de euroko. En de ye pi tu? Iya. Isabi, mianga amasra bede, ma amasra ne kolibi bung na aitaigi mimi como poi na oso. Da sende sa da insako yagi puri na oso. Da mi aksi misa da mi gotanda pe. Mana ome yari kuba, mi elibianga misa. Iya. Da mi elibianga misa da mi kong. Ma fana fu mi ange imbede mi bebige uroko kuba. Mi kalibi no be shuti. Da mi go uroko fu mi sire fabi mi sensi. Fu bai misani. Iya. Te op een manting, mevrouw Tobi, zij je praxeri. Je pak seri fa yo libi. Sayo du, sayo nyang. Desan dati je pak seri. Temante te wiki. Sa dem pio nyang. Desan dati. Fale isi no de. Desan dati je pak seri. Fa yo baye. Desan dati. En heb je gas scoren toe? Iya wan boye guasiko. Aboy mashel. Ay guasiko. Dan fa je doet dat die, want dat moest abuku. Iya. Adamo sami euroko ibaya buku. Ala yari. Ay bayengi mi faheli yari. Fami taigiden. Iya. Dade yepi mi.
Dus maar dan de ete vrouw tobi. Nee, Dus je doet jaso. nee, sibi da me doei. Dat in wa. Ja, Da omeli se konja. die lezen niet wat ik. Da omenye verdient voor de release one week. Ah, en 10.000. 10, 10.000 ja. one week. Nee, ja, helemaal. Dus omeni? 10 doen zo a helemaal. Ja. Saita. Da. You take what you did to me. All I really wanted was some more time. Instead, you told me love was so I love it. Look what you did to me. Look what you did to me. You were such a lovely time, right until you played with my emotions, made me cry. What you do to me? You take what you did to me. Suriname Palace Casino aan de Domineestraat nummer 11 is open van maandag tot en met Afai inoma. I go by a sandi sasani diri by disa diri. Dat make me euro ko sotranga. Ma tenja teno be euro diso. A one place no mon be oko. Ma no mi euro ko pasa 60 place. Dat je apten die schreef. We naten. Ala de ja euro ko. Dai no abite. Sabe o meni e by one yapon fueli. Fosi, u be pai kande 500 korui na iwa yapo. Maar no fodun so 5 dun so. Je na iwa. Aburu so disi minaye 15 balki. Ma tendati wa uno be na so. Kande molo bun kopu. Anu ala sangi. 95 moro gudus ma ikonang ang moro portis madasana. Iya. Sumai gudu, ai gudu egwe sumai pot, ai pot egwe. Vertel me voor je ching. Voor de alamara den gona skoro. Iya. Ma wan no guascola isiki. Abe fadon da asiki da no anetaki. Ome yarikba. Mi abena osodape. Wa meisho malena. Nee. Ja, Oruade. 20 jaar. Ik ben saban voor je dochter Taki Baka. Iya, iwani. Mi chare na pedem kine taki askoro, ma de no teke te na askoro. Zeide. Des mano wani. Ala leisi, mi meka aspalak mi go, de lukwe moi mi chare mbaka na oso. Ma bulanga temi no chare de ko aksi same ki mine chare, ma temi go mine fendi epida mine wani go. Chare. Maar adiri fucharengo, want je paai bus of... Ja, adati lantje gimi 20.000. Fumi mu chare ala leisi. Chare guarda tra paya taxi. Chare
go dape. Fi no mu taki ina sensi fuchare. Yeah. Fa you etak nangin. Iko dami taki so. Dami sore asan. Je Ja. faseng je. Iya ya, chamu go wasi. Dami potaba dukuletja. Dami soe. Da sabi. Da sabi da go wasi. Ayere. Iya. Je sar fato dat takane taki. Iya mi sari. Ai selefi broko abi wa weti. Masensi no defu fuchare le mukrabe da jo imubai wa ble mino mambae. Dami ne chare. Ine chare omdat ino abamoni ko. Fuchare ngo fugo fude pua asani abraka disi da wan weti. Maar da lanti ne yepi. Yam jo yepi afu mayumu pai afu. Ja. En tra afu ino abi. Nee. Mino abete. Vrouw Toby, Ja. dape je gono. Mi gogro kamu prosmet. Da sotro ko je du dape dan. Mi kilo so. Dati wang, Ja. Wasi dot sani. da te ola nga je du. Dus vanaf olati. Futenga fi firu bakalina. Dan omeli so wiki je gona mevrouw Smit. Ala de. Alade, no? Ja. Da omeli je verdien mong dape. 20,000. 20,000 wamong, no? Ja. Abun dan. Ja. Fade fuli bile ko busninge instranan. Ja, Isabela den sanite anga de miti de kai takilu kwa juka. Ja, da ye kosto. Faye Tak kosi. ie takala una wambraka manto. Ma ye kai mi juka. Dati ye taigide. Da fa you e firi us refi. Ibe amine fire bunto. Ja. I praxer in attendi stak de komakandra. Iya. Atendisi. Fosi de me moro kosi ma atendisi da de ne kosi. E fu so mi no be ma wuroko giwa 2 mani oso. Dembe orifu wan jukato de no be wanisi manu. Yanga de makandi de ala sani we nyana tafara e taktori. Iya. Mi mano be poti mi mianga ete wansa. Uno wash koloma ala de pchiwango. Fai finator dati. Mi no be fende mbum. Mi kafu mi beleri da mi bio abe mbunto. Dat je praxer. Ya, mi bio uroko. Lek padentra wa uroko. Da asan dat e hati no te shideng. Deleri, mi no sabi leisi, mi no sabi luku wan place na ine wan wenkri. Da ino fende mbunto. Faye du boskopu. Mi, temi ko ina wenkri me akisi wan smart aki. Ome na place disi. Me teken asani me kona kasa kope me kopaya moni me aksi. Omeni asuma ta egimi fosi. Fa amoro diri mi no abia sensi me chare mbaka.
Matemi abien da meu bae. Afro Tubi. Ja, Da pek mo po so dan. ni como pa Europa. Da ulat tunde no. 6 euro. Da faya feel baka her de taki bro. Meu ele, né? Da yoga oso no. Ja, Da sayo ko da pe. da meu go assim. Da samoro. Da meu nyan, da meu oshidom tinso. E fak dem chifi. Den dauso. Fumai luku de no. De bidik ba, de me chelu ku am tiwa. Da sayo du tamara. Tamala so selebi. No go baka na Europa. Wala ke opa manteng. Meu po 6 euro mante. Dus tamara naman langa deji. Iya, iya. Me be moro kruku mante. Da psa was sweet neti. Iya, E wan buro ko de tamara. iya, Abong. iya. Bitaku dan. Iya. Berantan yera. Iya. Mevrouw Tobi, stel luku yulibi, saya prakseri. Ah, me sari que me shrefi. Me sari. Saya sawandu, fumika komoro betregiyo. Mofro, anada na yumu sabe. Miskin, ai, dege, Lok tu awang, shimamin ribanautu. Mi condre, mi pedre cubon. Mi nessi, son tendere, sa tu cami, ini nidre. Miskin, ai, dege, Lok tu awang, shimamin ribanautu. Mi condre, mi pedre cubo. Mi nessi, son tendere, sa tu cami, ini mi tre.